Restaurant De Put in Bergendal is woensdag failliet verklaard door de rechtbank. In april van dit jaar stond het restaurant nog in brand en schuldeisers hebben nu het faillissement aangevraagd. Eigenaar Mustafa Özgören wil een hoger beroep gaan. Özgören zegt tegen de Gelderlander het niet eens te zijn met de uitspraak. Hij zegt dat hij geen inkomsten meer had na de brand en daardoor heeft hij zijn schuldeisers niet kunnen betalen. Donderdagmiddag is Nieuw Doddendaal in Nijmegen officieel geopend. De RIBW, Portaal, Plurijn en de gemeente Nijmegen bieden 31 mensen met een psychische stoornis een veilige woonomgeving aan. Daarnaast biedt Nieuw Doddendaal beschermd wonen aan 11 mensen. Wethouder Bert Vrinks opende het complex waar sommige bewoners al vanaf april wonen. De tweede Oude Heeselaan is vanaf vrijdagochtend 6:30 tot en met maandagochtend 6:00 afgesloten voor verkeer. De toplaag en de beleiding gaan op het asfalt worden aangebracht. De werkzaamheden stonden in eerste instantie gepland voor 30 mei, maar door het regenachtige weer is het werk naar dit weekend verplaatst. In 2016 was de straat ook al enige tijd afgesloten. Wat toen begon als een eenvoudige onderhoudsklus, mondde op verzoek van omwonenden uit in een volledige reconstructie.